Nee, ik weet om bij te zien. Oh nee, ga alsjeblieft weg. Ik ben hartstikke blij om bij te zien. Ja, nee. Vliegen hier wie de gearworking mooi amateurcelskippen en squallen saai inspirerend dat theater het mooi meer groepen dwaan wordt. Dat kan ook met een subsidie van €95.000. Daar ben ik heel erg blij mee. Maar we kunnen dus komend jaar, eind 2011 en 2012, kunnen we met 20 clubs. We hebben zelfs tochten waar ons 10 squallen en ons 10 amateurcelskippen. Gaan we werkje aan onze eigen voorstelling Geheim van de Kanselier. Scènes, tekst of muziek worden dan het uitgangspunt voor 5 langrennende projecten en 15 kwarteren die in 48 uren in de oorzet worden. Een van de jonge regisseurs is Anne Sielstra. Zij werkt met jongeren aan een theaterstuk dat in Skene Gautum opvierd wordt. Ze had een soort onderbegeleiding van theater. Vaak in de zin van wat is die idee en hoe komt het tot zijn rug in een vaststelling en hoe werken ze uit daar. En klopt het bij die oorspronkelijke plan? Nou, en dat gaan we nou weer doen. Dus ik krijg gewoon voornamelijk begeleiding op dramaturgisch vlak en het uitpluisje van het stuk. En dat is iets waar ik zeker hulp bij krijg. Theater zal ik nog nooit overdwarpen om te zien wat ze daar maken en leren willen. Ze kregen altijd al een soort vraag naar een workshop of om wat te leren. Nou, binnen er mogelijkheden, dik als voor Aaltje Hoekstra. Ik doe al langere tijd dat doen toneel en ik vind het gewoon hartstikke leuk om te doen. En ik wilde letterlijk verder, dus nou probeer ik gewoon zo volle mogelijk liedse dingetjes te doen. En gewoon, dit soort dingen vind ik gewoon hartstikke leuk met het dorp en met volle meesken en met dwarpsmeesken. En ja, het is gewoon hartstikke gezellig. Theater had nog plak voor aspirantspelers of regisseurs. De eerste resultaten van het Paradies binnen Takkenmeer te zien.